Turn with me to Genesis if you have a Bible. Als je Bijbel bij je hebt, gaan we Genesis naar 22. Genesis 22. Genesis 22. I have a Genesis simple thought for you. I'm going to read most of this chapter, not all of it. Ik zal het grootste gedeelte lezen, niet alles. Abraham has been asked by God werd gevraagd door God to take his son to Mount Moriah, om zijn zoon naar Moriah, de berg, te nemen sacrifice him en to hem God. op te offeren aan God. It's a big deal. Het is heel wat. Veel wat gevraagd. So I'm going to try to read this without comment, but if I comment, I know Sister Grace will help me. Ik zal een commentaar tussendoor geven en dat wordt dan vertaald. De rest kunnen jullie op het scherm lezen. Sometimes I just can't not comment. Sommige dingen ik kan gewoon geen commentaar op geven. Verse 1. Vers 1. Sometime later God tested Abraham and he said to him, Abraham, here I am, he replied. And then God said, take your son, your only son, whom you love, Isaac, and go to the region of Moriah. Sacrifice him there as a burnt offering on a mountain I will show you. Let me say this. Laat me dit zeggen. I would have told that spirit, get out of my life. Ik zou die geest verteld hebben, ga uit mijn leven. God would not ask me to kill my own son. God zou me niet vragen mijn eigen zoon te doden. But not Abraham. Maar niet Abraham. He knew the voice of God so well that he started moving that direction. Hij kende de stem van God zo goed dat hij begon te bewegen in die richting. It just doesn't fit my theology. Het past niet in mijn theologie. Not something I would do. Het is niet iets dat ik zou doen. My first son died. Mijn eerste zoon is gestorven. I had nothing to do with it. Ik had er niets mee te maken. And I didn't like it. En ik vond het niet fijn. I'm not sure I would have obeyed God. Ik ben er niet zeker van dat ik God zou gehoorzamen. Early the next morning, Abraham got up and loaded his donkey, and he took with him his 2 servants and his son Isaac. And when he had cut enough wood for the burnt offering, he set out for the place God had told him about. And on the 3rd day, Abraham looked and saw the place in the distance. He said to the servant, stay here. You don't always need an audience. Je hebt niet altijd het publiek nodig. No video cameras. Geen videocamera's. No phones. Geen telefoons. No Facebook. Geen Facebook. Thought I'd throw that in. Ik dacht dat ik dat zou vermelden. I have ended up in places on Facebook I thought I would never be. Ik kwam terecht in Facebook op plaatsen waarvan ik dacht dat ik nooit zou komen. He's not in the room right now, but you'll know who I'm talking about. His name is Pastor Isaac, and he was here a couple of years ago. Hij is nu niet. Zijn naam is Pastor Isaac. He said, stay here with the donkey while I and the boy go over there, and we will worship, and then we will come back to you. And Abraham took the wood for the burnt offering and placed it on his son Isaac, and he himself carried the fire and the knife. I would have argued over that if I was Isaac. Als ik Isaac was, zou ik geprotesteerd hebben. And as the two went together, Isaac spoke up and said to his father, Dad, Pops. Yes, my son, Abraham replied. The fire and the wood are here, Isaac said, but where is the lamb for the burnt offering? And Abraham answered, God himself will provide the lamb for the burnt offering, my son. And the two of them went on together. And when they reached the place God had told him about, Abraham built an altar there and arranged the wood on it. And he bound his son Isaac and laid him on the altar on top of the wood. And then he reached out his hand and he took the knife to slay his son. But the angel of the Lord called out to him from heaven, Abraham, Abraham! Here I am, he replied. Do not lay a hand on the boy. Get this verse. Hier moet je opletten. Do not do anything to him. Now I know that you fear God. Strek je hand niet uit naar de jongen, want nu weet ik dat je God vreest. Because you have not withheld from me your son, your only son. Abraham looked up, and there in a thicket he saw a ram
caught by its horns. And he went over and took the ram and sacrificed it as a burnt offering instead of his son. So Abraham called the place Jehovah Jireh, the Lord will provide. And to this day it is said, on the way to the mountain, it will be provided. And the angel of the Lord called to Abraham a second time and said, I swear by myself, declares the Lord, that because you've done this and have not withheld your son, your only son, I will bless you and make your descendants as numerous as the stars in the sky, as the sand of the seashore. And your descendants will take possession of the cities of your enemies, and through your offspring all nations on earth will be blessed. Hallelujah. He finally came to church. Hij kwam eigenlijk... Oh, He knows me. He's heard my humor before. I want to leave you with 5 little truths about this. ik heb 5 kleine waarheden If you can hierover. stay awake, I'll get us out 2 minutes early. Als je wakker kunt blijven, dan hou ik 2 minuten eerder op. If you go to sleep, I have some rotten tomatoes here in the pulpit. Als je in slaap valt, heb ik een paar rotte tomaten hier. One time, I'm sorry, but let me deviate. One time, I had a little girl go to the restroom while I was preaching. 1 keer 4 toen times. was er een meisje, die ging iedere keer naar de badkamer 4 keer. And on the 5th time, I said, honey, go sit down. You don't need to go to the bathroom 4 times. Now, I didn't realize that my sermons were that bad. De 5e keer zei ik dat ze wilde gaan, zei ik van, schatje, je hoeft niet, ga zitten, je hoeft niet naar de badkamer. Maar ik realiseerde me niet dat mijn preek zo slecht was. I said, Donna, go sit down. Ze zitten, ga zitten. Not my best day. Was niet mijn beste dag. Not my best day. Niet mijn beste dag. I had to go on a away party. When I left the church, she was there. What did you have? I had a going away party. Oh, ik had een When I afscheidsfeestje left the toen church. ik uit de gemeente ging. And she was there. En zij was er. I said, Donna, did you ever forgive me for what I did to you? Ik vroeg haar, Dana, heb je me ooit And vergeven she wat ik heb said- gedaan? She said, what? Ze zei, wat? And I said, God is so good, he's erased your memory. Ze zei, God is zo goed dat hij je geheugen True heeft story. uitgewist. She said, if you don't remember it, I'm not telling you about it. Als je het niet herinnert, ik ga het je niet vertellen. That really doesn't have a lot to do with this sermon, but Het heeft niet Just veel te wanted maken met de preek. just wanted you to know I have called people down. Maar And ik wil- I'm not above that. Haven't learned that yet. I Maar- haven't actually done it again except for the demon-possessed guy. That was a different issue. Sometimes you have to do those things. First thing I want you to get from this Het eerste wat ik wil dat je hieruit haalt, is that you will be tested. dat je getest zult worden. You will be tested. Je zult beproefd worden. The problem is you may not know it's a test. Het probleem is dat je het misschien niet weet. Some of you are being tested now, Sommigen van jullie worden nu but beproefd. you don't know it's a test. Maar je weet het niet te testen. You might think it's just life. You might think... You might think it's just life. Oh, misschien denk je dat het gewoon het leven is. You might think it's the devil. Misschien denk je dat het de duivel is. You might think it's sin in your life. Misschien denk je dat er zonde in je leven is. You might even think it's possible that you've been disobedient. Je denkt misschien dat het zelfs mogelijk is dat je ongehoorzaam bent geweest. But you're in a test. Maar je zit in een test. I don't like tests. Ik hou er niet van. Most of you don't like them. En de meeste van jullie houden er They're niet not van. always fun. Ze zijn niet altijd leuk. But Abraham was in a test. Maar Abraham ging door een test And he heen. didn't even know it. En hij wist het niet eens. You will be in test in your life. Je wordt beproefd in je And you leven. won't know it. En je zult het niet But it's a weten. test. Maar het is een It's a beproeving. test to see if you will believe God. Het is een beproeving om te It's a zien test. of je God gelooft. Abraham didn't know, but God was testing him. Abraham wist het niet, maar God was hem aan het beproeven. Not just about his relationship with God, Niet alleen over zijn relatie met God, but about his relationship with his son. maar over zijn relatie met zijn zoon. I'm glad my dad didn't hear from God. Ik ben blij dat mijn vader niet van God heeft gehoord. He had scared me to death. Hij zou me hebben laten doodschrikken. I'm just telling you, it just scared me if my dad had said, we're going to the mountain to sacrifice.
Ik zou doodvallen als mijn vader zou zeggen, we gaan naar de berg om te offeren. Oh, by the way, you're it. Oh, trouwens, jij bent het. Wouldn't have liked that. Ik zou dat niet fijn gevonden hebben. You will be tested in your faith. Je zult beproefd worden in je geloof. Abraham knew the voice of God well enough to know. Abraham kende de stem van God goed genoeg om te weten. Abraham knew his voice well enough to know it was God. Hij kende de stem van God genoeg om te weten dat het God was. And he obeyed him. En hij gehoorzaamde hem. He didn't question it. Hij stelde geen vragen. He didn't get mad about it. Hij werd er niet kwaad om. He just obeyed God. Hij gehoorzaamde God gewoon. I've come up with all kinds of excuses not to obey God. Je kunt een hoop excuses hebben om God niet te Just gehoorzamen. like some of you. Net zoals sommigen van jullie. I'm too tired. Ik ben te moe. I'm too cold. Ik heb het te koud. I'm too hot. Ik heb het te warm. I'm too poor. Ik ben te arm. I'm too young. Ik ben te jong. I'm too old. Ik ben te oud. We got all kinds of excuses. We hebben allerlei uitvluchten. But Abraham had spent enough time with God Maar Abraham had that he genoeg knew his tijd voice met and God obeyed him. doorgebracht dat hij zijn stem He knew his kende. voice. Hij kende zijn stem en hij And obeyed gehoorzaamde hem. It wasn't a counterfeit voice. Wat een ontmoeting. It wasn't a counterfeit voice. Nee, het was geen valse It stem. was the voice he heard when he left Haran to go to a place God would show him. Het was de stem die hij had gehoord toen hij Haran verliet en ging naar een plaats wat God hem zou tonen. We know Wij weten what Abraham didn't know. wat Abraham niet That wist. God looked into his heart God keek naar zijn hart and he was crediting Abraham with righteousness because of his faith. en hij rekende Abraham gerechtigheid toe vanwege zijn geloof. Abraham believed that God could raise Isaac from the dead Abraham geloofde dat God Isaac uit de dood kon doen opstaan. because he was the promised son. Omdat hij de beloofde zoon was. Promised son. Beloofde Powerful zoon. stuff. Dat is I don't know krachtig. about what's going on in your life, Ik weet niet wat er gaande is in jouw leven. but some of you are in a test. The second thing I want you to see, Sommigen van jullie gaan door een beproeving heen. De tweede wat ik jullie wil laten zien. we must understand the power of obedience. We moeten de kracht van gehoorzaamheid begrijpen. The power of obedience will change the prodigy we leave behind. De kracht van gehoorzaamheid zal de weggelopen zoon achterlaten. The power of obedience speaks to the former victories in our lives. De kracht van gehoorzaamheid spreekt tot de vorige overwinningen in ons leven. The power of obedience is the willingness to give what we have. De kracht van gehoorzaamheid is de bereidheid om te geven wat we hebben. God may ask us to give up what we love the most. God zou ons kunnen vragen op te geven waar we het meeste van houden. In fact, I would suggest he will. En ik stel voor dat hij dat He will doet. ask you to give up what you love the most. Hij vraagt je op te geven waar je het meest van houdt. There are people in the ministry today. Er zijn mensen in de bediening vandaag. I deal with a bunch of these preachers. En I ik can heb, talk met, about them. ik heb met een hoop van deze predikers te maken. Thank you for smiling with me. Dank I dat je can dat. talk about them Ik kan over hem because praten. I are one. Want ik ben er een van. But some of them will never do anything for God because they won't give anything up. Sommige van hen zullen nooit iets voor God doen omdat ze nooit iets op They willen won't geven. take steps of obedience. Ze willen geen stappen van gehoorzaamheid They never nemen. do anything by faith. Ze doen nooit iets uit geloof. And they're still stuck in the same place. En ze zitten nog steeds vast op dezelfde plaats. They're still stuck there. Ze zijn That's nog kind steeds of off vast. the beat. I gotta hurry. I've missed God a few times in my life when I did not obey. Ik heb God een paar keer gemist in mijn leven toen ik niet gehoorzaamde. I do not like those consequences. En ik hou niet van die gevolgen. I do not like them. Ik hou er niet van. I got on a plane with a one-way ticket, Ik stapte op een vliegtuig met een enkele reis flew 2,000 miles away from home en vloog 2000 mijlen weg van huis with 4 $1 bills in my pocket.
met 4 $1 biljetten in mijn And zak. I've never missed a meal I didn't intend to. En ik heb nooit een maaltijd die ik wilde hebben gemist. We can obey God. Wij kunnen God gehoorzamen. There is power in obedience. Er is kracht in Power in gehoorzaamheid. Third thing I want you to see. Derde wat ik jullie wil laten zien. We must know We moeten weten that salvation is a gift from God. dat redding een gave van God is. There's always a ram caught in the thicket. There's always. There is always a ram caught in the thicket. Dus er is altijd een ram die in het struikgewas vast komt te zitten. That's okay. I can't say it either. So some of you've learned English. I didn't learn Dutch. So Sommigen van jullie kennen Engels, maar ik ken geen Nederlands. I appreciate anybody willing to interpret for me. It's a miracle. Ik vind het een wonder. There's always a ram caught in the thicket. Can I take a drink? Er is altijd Is that okay? een ram die vast zit. Is het goed als None of you will go to sleep while I'm drinking. Is Right? het goed als ik Some even of you drink? already Niet dat asleep jullie in and waking slaap up. vallen. Like I said, if you don't like humor, just don't tell me. Als je niet van humor houdt, I'm vertel very het niet. sensitive. Kinda. Truthfully, superintendents that are sensitive are not superintendents long. Superintendents, hoofdopzieners die niet gevoelig zijn, zijn niet lang hoofdopzieners. People gripe about everything. Mensen griepen over alles. Stop griping. Hou ermee op. Okay, that's just a commercial break. Dat was een reclamepauze. It would have been on the screen. Het zou op het scherm Go zijn get geweest popcorn, but I don't want you to leave. You might not come back. om break, get it? popcorn te halen, maar als je weggaat, dan kom je niet meer terug. Yeah, I lost them there on that one. Intermission. That's what I was talking about. Intermission. Pauze. Daar had ik het over. The Lord is good. De Heer is goed. Abraham would have never seen the ram Abraham zou de ram nooit gezien had he hebben. not raised the knife, Had hij het mes niet opgepakt. had he not cut the wood, Had hij het hout niet gekloofd. had he not found the rope, En het touw niet had vastgemaakt. and had he not gone to the kitchen and found the knife, En was hij niet naar de keuken gegaan om een mes te zoeken. had he not took his servants and started toward Moriah. En niet met zijn bedienden richting Abraham Moriah ging. Abraham would have never found the ram had he not been obedient. Abraham zou de ram nooit gevonden hebben als hij niet gehoorzaam was geweest. Salvation is always a gift from God. Redding is altijd een gave van God. For every test you and I go through, there's a ram caught in the thicket. Voor And iedere, his name is Jesus. voor iedere, Said for every test, voor there's iedere a test ram caught in the thicket. waar we doorheen gaan, is er een ram die And zit his vast in het name is struikgewas. Jesus. En zijn naam is Jezus. Christ is only appropriated in faith. Christus wordt alleen in geloof aangenomen. God's not going to knock you in the head and make you get saved. God sla je niet op je hoofd en maakt dat je gered wordt. Put that thing down. Leg dat neer. No pictures. Geen foto's. God's not going to put a knock on your noggin and say get saved. He's God not going gaat to je niet op drag je you hoofd to the slaan front of the church to en get saved. sleep je naar voren in de gemeente om gered te worden. He's not going to make you go to the mountain with your son. En dat doet je niet naar de berg gaan met je He's not going to zoon. grab you by the neck and say you've got to do this stuff. It always comes by faith. Hij grijpt je by niet faith. bij je nek om het By te doen. faith. Hij vraagt om het in geloof te doen. I have to take the step before I know where the step leads. Ik moet de stap nemen voordat ik weet waar de stap heen leidt. Many times. In vele gevallen. That's why some people are compromised in their relationship with God. Daarom zijn er mensen die compromissen maken in hun Because relatie they met never God. take the steps. Omdat ze nooit de stappen They nemen. never take the step of obedience. Ze nemen nooit de stap van gehoorzaamheid.
Kind of preachy. That's what Pastor Isaac would say, I would say. I thought I would throw it out there. Dat zou Pastor Isaac gezegd hebben dat ik zou zeggen. You guys know Pastor Isaac from 2 years ago, but maybe some of you don't know Pastor Isaac, so Misschien- it doesn't matter. He's really not that good looking. Misschien kennen jullie Pastor Isaac nog van 2 jaar geleden, maar als je hem niet herinnert, is niet zo erg, want hij ziet er niet zo knap uit. The third thing, Het I think derde, I'm on number 3. ik ben bij nummer 3. We need to put our faith in the long view of God's promises. We moeten ons geloof stellen in de grote visie van Gods beloften. We like the candy machine faith. Wij hebben het snoepjesautomaat geloof. We like candy machine faith, where you put in a little faith and you get a piece of candy. Als je een beetje geloof in doet, krijg je een snoepje. God, I need a car. Boop, car. God, ik heb een auto nodig. Hoeps, auto. I Ik need a new house. heb een nieuw huis House. nodig. That's Huis. the kind of faith we have. Dat is het Abraham. soort geloof dat we hebben. Abraham's faith was not like that. Maar Abrahams geloof was niet zo. Abraham's faith was not that way. He had a Abrahams geloof long was niet view zo. of Scripture. Hij had een grote visie. Een It lange doesn't visie. matter if God asked me to kill the son that was the promised son. Het doet er niet toe of als God me vraagt om de beloofde zoon te doden. God will God. raise him from the dead God doet hem uit de dood opstaan. to fulfill the promise. Om de belofte te vervullen. Some people will ask me, what does it mean when he looks at your clock like that? Doesn't mean anything. Sommige mensen vragen me, wat betekent het als je naar de klok kijkt? Maar het betekent niks. I'm kind of weary with some Christians. Ik ben een beetje moe van sommige christenen. Not any of you. Niet jullie. Those other people out there. Andere mensen buiten. Because they think the promise Want zij denken dat de belofte is more important than the one who made the promise. belangrijker is dan degene die de belofte doet. We think Wij the denken, promise belofte is greater than the giver of the promise. is groter dan de gever van de belofte. Can I just tell you today, Kan ik je vandaag gewoon vertellen? the promise is always God's property. De belofte is altijd Gods eigendom. It's not my property Het is niet mijn eigendom to make God do something. om God It's always His property. iets that te blesses laten me. doen. Het is altijd zijn eigendom die mij zegent. Most Christians have that backwards. De meeste christenen hebben dat andersom. I grew up singing a song. En toen ik klein was, zong ik een lied. I'm not that good a singer, but I'm going to do it for you. Ik kan niet zo goed Some of zingen, you maar ik ga need het to toch wake doen. up. Sommigen van jullie moeten wakker worden. It went like this. Het ging zo. Every promise in the book is mine. Iedere belofte in het boek is van mij. Every chapter, every verse, every line. Ieder hoofdstuk, ieder vers, iedere regel. La-di-da-di-da-di-da-di-da-di-do. Ladidadidadidee. Every promise in the book is mine. I didn't know that line. Iedere so I just put it in belofte. the Bible. Oh, ik kende de tekst niet meer. Vandaar dat ik ladidadidee Point was, what I'm talking about is Waar ik het is over heb. I thought the promises were mine, but they're not mine. Ik dacht dat de beloften van mij They're waren, always maar ze his zijn niet van mij. promises. Het zijn altijd zijn beloften. At his timing, Op zijn at his tijd. place, Op zijn from plaats. his heart, Van out zijn of a hart. relationship with him. Uit Not de because relatie I met just hem. believe and want it now. It's Niet because omdat- of him. niet He's the omdat- promise giver. And they always remain his. Het gaat allemaal om hem. Ze zijn van hem en het gaat altijd om hem. She's done good. She kept up with me. Miracles never cease. Wonderen houden nooit op. Remember, Onthoud. God knew he was asking him God wist dat hij hem vroeg to sacrifice his future. om zijn toekomst op te offeren. God knew God wist that he was asking him dat hij hem to vroeg give away the former miracle. om het vroegere belofte op te geven. God knew God wist
that he was asking him dat hij hem vroeg to give up the miracle child that came as a result of a prophetic word from an angel. om de zoon die voortgekomen is uit een profetisch woord van een engel op te geven. God knows God weet that he's asking some of you dat hij sommigen van u to vraagt give up the thing you love, om op te geven waar je van to houdt. be obedient to him. Om hem gehoorzaam te zijn. It's okay. It's Give it okay. up. I have a son who's in the ministry. Ik heb een zoon die in de bediening zit. He's been married about 8 years. Hij is ongeveer 8 jaar getrouwd. I'm going to tell you the story really quick because it's good. Ik And it zal- fits with what we're talking about. Ik zal je het verhaal kort vertellen, snel vertellen. 7 years before they got married, 7 jaar voordat ze he trouwden, met her at a university. ontmoette hij haar op een His universiteit. today wife. Zijn huidige vrouw. Her name is Michelle. Zij heet Michelle. They dated for 6 weeks. Ze hebben 6 weken verkering gehad. And her father broke them up. En haar vader heeft hen uit elkaar gehaald. 7 years later. 7 jaar later. 7 years later. 7 jaar They later. had spoken 2 times in 7 years. Hebben ze 2 keer gesproken met And she elkaar. told him off both times. En zij wees hem af, beide keren. One day my son calls. Op een dag belde mijn zoon. He never talks to me this way. He called his mother. Hij praat nooit met mij op deze manier. Hij Said, vroeg naar You'll zijn never moeder. believe who called me today. Je gelooft niet wie me vandaag heeft gebeld. Michelle's dad. Michelle's vader. He wants to meet with me. Hij wil mij ontmoeten. I said, just shoot his porch light out. Hij heeft Just shoot his porch light out. Hij heeft het licht van zijn voorstoep uitgeschoten. His mother said, my wife, Mijn vrouw, zijn moeder, said, zei: what does he want? wat wilt hij? He said, I don't know, Zei, but ik I'm weet het going to meet niet. with him. Maar ik ga hem ontmoeten. 7 years later, 7 jaar later. and this missionary, this man, Deze man, sitting at a breakfast table, said, I never knew why you two broke up. zat aan de ontbijttafel en zei: ik heb nooit geweten waarom jullie tweeën uit elkaar zijn I gegaan. thought you were perfect for each other. Ik dacht dat jullie perfect waren voor elkaar. My son said, well, let me tell you. Mijn zoon zei: wel, laat ik me dat vertellen. Twerp head. You'll get that. Dwarshoofd. Dummy. Dummy. You'll get it. So he told him, said, you broke us up. You didn't said- like me. You got rid of me. You ran me off. Jij hebt ons uit elkaar gehaald, want je vond mij niet leuk. Je vond mij niet prettig. He said, you know, Michelle's never married. Michelle is nooit getrouwd. My son was kind of like going, yippee! En mijn zoon juichte. He said, well, I'm never married either. You know, he didn't And- say it that way. Hij zei: ik ben ook niet getrouwd. Anyway, that man called his daughter and said, I have a picture of a guy I would like for you to date. En hij de man belde zijn dochter en zei: ik heb een foto van een man waarvan ik wil dat je mee omgaat. Took a picture on his phone of my son. Hij nam And een foto sent van it zijn to zoon her. op zijn telefoon And she said, en zond het. En zij zei: Dad, if I didn't know better, papa, als ik niet beter I wist, would think that's Stephen. dan zou ik zeggen dat dat Steven is. And he said, En hij zei: it is Stephen. He's never married either. het is Steven, hij is ook nooit getrouwd. So he put them back together. Dus hij bracht hen weer samen. My son was living near us. She was living 1,400 miles away. Ze leefden 1400 mijlen uit elkaar. They started talking on the phone. Ze begonnen over de telefoon te praten. This is so gushy here. If you're single, don't listen. Het is zo goed als je single They bent. were Als je talking on the phone for hours. And I'd say, what in the world are you talking to her for hours for? Nou, ze spraken uren over de telefoon. Nou, waarover heb je He het? said, we just laugh a lot. We lachen een heleboel, zei hij. I said, you gotta be kidding. He said, Dad, I have got to go see her. Hij zei: pa, ik moet haar gaan zien. My son is a tightwad.
Mijn zoon is een... He does not spend his money. Hij is... He'll spend your hij money. heeft een He'll dichte spend vuist. my money. But Hij, he won't spend his own. hij wil zijn eigen geld niet uitgeven, wel de mijne. I said, well, son, I've got miles. I'll fly you over there. Ik zei, ik heb miles, zal je erheen But vliegen. you'll have to pay extra for a quick ticket. Maar je moet extra He betalen said, voor een I snelle can't wait. ticket. I'll just buy it myself. I Hij knew zei, dat kan ik something niet was up. wachten, ik wil het zelf betalen. Ik wist dat er iets aan He de hand said, was. I'm staying with her best friend. Hij zei, ik blijf bij haar beste vriend. Of He said, vriendin. it's either going to be the shortest 5 days I've ever spent, Het zullen de 5 kortste dagen zijn die ik ooit or heb it's going to doorgebracht. be the longest 5 days I've Of ever het spent. wordt de langste 5 dagen die ik Well, doorbracht. obviously, they liked each other. Wel, ze hielden van elkaar. You have to know my son. Je moet mijn zoon kennen. But he said, Dad, we were finishing each other's sentences. Hij zei, Isn't that romantic? pa, wij maakten elkaar zinnen af. Is dat niet I romantisch? told you that story to tell you what happened to Michelle. Ik vertel je het verhaal om te vertellen wat er met Michelle gebeurde. She was driving over the Mississippi River, Ze reed over de Mississippi rivier. and she had been dating a man. Ze had verkering met iemand. God spoke to her. En God sprak met haar. He said, give him up. Ze geef hem op. Give him away. Geef hem weg. And she said, so you can give him back to me? He said, no, give him away. En ze zei, geeft u mij Just- terug? Nee, geef hem weg. Just obey me. Gehoorzaam mij gewoon. Give him away. Geef hem weg. She did. Dat deed She ze. obeyed God. Ze gehoorzaamde God. And a week later, her dad called. En een week later belde haar vader op. Guys, I'm telling you, it was a miracle. Het is een wonder. It was a miracle. Het is een wonder. It's a full-fledged miracle. And she had never been available for God to bring them together had she not given him up. Ze I zou don't know nooit that guy, but beschikbaar I like him. Ze zou nooit beschikbaar zijn He's geweest out. voor God om haar weg te geven als zij die ene man niet had opgegeven. Sometimes Soms God's going to ask you to sacrifice the past promise to Som- take you a new level for the future. Soms vraagt God jou om de verleden beloften op te geven om je naar een nieuw niveau te brengen. Have you noticed how some people live on their past promises with no present revelation? Heb je opgemerkt dat sommige mensen blijven hangen aan een verleden beloften zonder een openbaring? Churches are like that. Gemeenten zijn zo. We're always talking about what used to be. Ze hebben het altijd over wat er geweest is. I remember when Pastor Potawani was here. Ik kan me herinneren toen pastor zo en zo hier was. We had such great services then. We hadden zulke fantastische diensten toen. I remember that revival we had. Ik kan me die opwekking herinneren die we God hadden. just poured out His Spirit on us. En God goot zijn Pastor, geest uit over ons. I wish we were like that now. Ik wou dat we nu zo Because they're waren. hung up on the promise they're not willing to give away. Omdat ze vastzitten aan de belofte die ze They niet think bereid zijn God op te geven. always does it the same way. Ze denken dat God het altijd op dezelfde manier doet. Okay, I gotta hurry because I got, Ik moet opschieten. right? You were supposed to say, oh no, preach 25. Je hoort te zeggen, oh nee, preek maar verder. I'm sorry, I have too much fun. Maar ik heb te veel pret hier. Hurry. You may have to sacrifice or release from control the former promise God has given you. What you saw as a standard of faith will be given away by a stronger faith. Wat je zag als een sterke belofte moet weggegeven worden om grotere, sterkere geloof te krijgen. What you saw as a standard of faith Wat je will be zag als given away standaard geloof moet weggegeven worden by a stronger faith. voor een sterker geloof. To hang on to the past Om vast te houden aan het verleden will hinder your future as a church. zal je toekomst als gemeente hinderen. To hang on to what you used to be
om vast te houden aan wat je was, will hinder you as a Christian. zal je hinderen als een christen. You have to take a step of faith. Je moet een stap van You geloof have nemen. to take a step of faith. Je moet een stap van geloof nemen. Let me give you 4 things you can take home, or maybe just 3. Ik Depends on geef je how 4 of 3 dingen mee naar huis. far I can count. It's a test, you know, and you don't know whether it is or not, but it is one. Het is een test, maar je weet niet of het een test is. The first thing, Het eerste, focus on God, not the promise. richt je aandacht op God, niet op de belofte. Put your focus on God, not the promise. Richt je aandacht op God, niet op de belofte. Put your focus on God, not the promise. Richt je op de belofte, op God, niet op de belofte. There's always a ram caught in the thicket. Dus is altijd een ram die vastzit in het struikgewas. Look for him in every test. Zoek naar die ram in iedere test. Look for Jesus in every test. Kijk uit naar Jezus in iedere test. Look for Jesus in every test. Zoek naar Jezus in iedere test. My sister killed herself and she's 41 years old. Mijn zuster is 41 jaar oud. Here's a test for me. Dat is een test voor mij. A test for me. Een She test led voor- me to Christ. Zij leidde mij tot Christus. She walked her faith out in front of me. Zij leefde haar geloof uit voor mijn ogen. It wasn't a test for her. She failed. But I had a Het test. was geen test voor haar. Zij is gefaald. I preached at her funeral. Ik heb gesproken op haar begrafenis. It was a test for me. Het was een test voor mij. And I found that there was a ram caught in the thicket. En ik vond dat het een ram was die vast zat in het struikgewas. God gave me a scripture. God gaf mij een It wasn't vers. for her. I'm not sure it was for them, but it was for me. Het was niet voor haar en niet voor de anderen, maar voor mij. It's in Psalm 84. Psalm 84. Blessed is the man, excuse me. You know how your brain works? Weet hoe je hersenen Sometimes you werken? can't remember scripture after you say you've got it. Soms kun je het niet herinneren nadat je gezegd hebt dat je dit hebt. That little thing just flew right out. Vloog It's going to gewoon come de back to gedachte. me. It says, blessed is the man whose strength is in God. Gezegend is de In man die whose zich heart sterkt in God. Are the ways of them who passing through the valley of weeping, Baca, weeping, make it a well. My sister's death was Ja, welk vers is dat? 84:6, Psalms 84:6. Blessed is the man whose strength is in him. 84:6. Blessed is the man whose Welzalig strength de is in him. mensen wier sterkte in u is, in wier harten gebaande wegen zijn. Als ze trekken door het dal van balsemstruiken, maken zij tot een oord van bronnen. Ook hult de vroege regen het in zegeningen. Focus on God, not the promise. Hou je aandacht op God, niet op de belofte. Be careful to scrutinize your view of what is scriptural and what is traditional. En onderzoek je visie wat van de schrift is en niet wat je eigen visie is. Sometimes we use tradition as an excuse not to step out by faith. Soms gebruiken we traditie als een excuus om niet uit te stappen in geloof. Third, God Derde. will ask you for a new faith venture. God zal je niet vragen voor een nieuw geloof. God will ask you to take a step of faith today God zal je vragen om vandaag een stap van geloof te and doen. make yourself willing to give away the very thing He's given you in a promise before. Om je te doen weggeven dat wat hij je van tevoren heeft But only beloofd. He can choose that. Only He can choose that. Maar alleen hij kan dat kiezen. And last, I'll just finish with this. Ik ga hiermee eindigen. No one in this room is too old Niemand in deze zaal is te oud to have a new faith venture. om een nieuw geloofsbeeld te hebben. Abraham was 116 years old Abraham was when 116 jaar God oud. said, God sacrifice zei- your son.
offer je zoon op. Your only son, Isaac. Je enige zoon Isaac. Let's pray.